Hoi Maya! Oh, hey. Mag ik iets vragen? Waar zit je in de pauze, Maya? Wie zijn je vrienden, Maya? Waarom kraakt je bed 's nachts, Maya? Ik heb Parkinson. Wat? Wat? Ik vroeg of je met ons wilde samenwerken. Wat? Nou, onze presentaties moeten over 2 uur af zijn. En we vroegen ons af of we je kunnen uithelpen. Vooral nu met je Parkinson. Ik heb geen Parkinson. Je hebt geen Parkinson. Weet ik. Je bent een kerngezonde, vitale autist. Ik heb geen autisme. Ik heb ADD. Wow, ADD. Waar staat dat voor? Het is Engels voor Autism Denial Disorder. Attention Deficit Disorder. Ik kan me slecht concentreren. Oh jee, is dat te genezen? Ja, amai, in een concentratiekamp. Ik ben Maya en ik ben een Belg. En hoe kunnen mij en ik zeker maken dat jij de komende 2 uur niet bent afgeleid niet? Wat is haar motief? Waarom probeert zij mij overal bij te betrekken? Heeft ze iets van me nodig? Zweert ze met iemand samen? Of lijkt het haar oprecht leuk om met mij... Nee, dat is onmogelijk. Ze gelooft gewoon niet dat ik het alleen kan. Nou, in dat geval is er maar 1 manier om het tegendeel te bewijzen. Nou Maya, het is je gelukt. Het kostte 12 pogingen, maar... Oh nee. Oh nee. Oh nee. Hallo. Let niet op mij, ik ben het maar. Kijk door me heen. Ik ga liever dood dan uit, dus laat me alsjeblieft alleen. Neem mij niet waar, ik ben het maar.